deze morgen om al woorden. Het is moe stil op de Van Sminia wei in Oudtjerk. Maar dat is neffens bewenner jaar Faber Wolles oors. Hij vindt dat de vierste hut rieden wordt en had hem daarom een jaar lang hut maken van een verkeerssmiley. Na een soort oerlis is de smiley man die lang opleid pleert door Bargemaster hebben. Nou, dit boord van 30 kilometer wat erachter hing, dat staat er nou een jaar hier. En goed, je kunt er wel een boordel zetten, maar dan gaat ze nog een goed hut rijden. Dus dan moet je dus beperkingen in het dik aanbrengen, wegversmallingen of heuveltjes of weet ik veel al wat. Maar ja, dat wil de gemeente net. En dat wil dwarsbelang, die woord dat ook net. En die had hem daar verder ook net voor inzet. Dus ja, dan mag je zelf als burger in de pennen klimmen en bel je. En toevallig kwam ik de burgemeester in Stania staat bij de informatie over de Oekraïners. En toen had ik hem even bij het kraagje gepakt en ik zei sa en sa. Als de smiley tenij altijd bliert zocht, vreeg het Faber hem aan. Want een soort verschil had er een nota net vernaam. Oren buurtbewoners die het net voor de camera willen, verwacht ze net dat dit de oplossing is. En vinden alle publiciteit om de smiley heen, maar een koude drukte. Ja, het is maar bepaalde tijden dat ze hier echt hut reden. De mensen die maar te let zijn om de bijnaarschwallen te brengen, ja, nou je weet het, die zetten even gas, want dat maakt correct even van kwaliteit met die bijna op squallen wijzen. En waarom naar het werk, dan stoten ze hier echt langs. Op tientjes als je hier tussen de middag, dan ben er een paar mensen die ben hier te eten in het café. Man met busjes werkelijk, nou dan mag het je hoe het hier langs rijden, heen en waarom. Want ja, die moet ik weer op tijd op werk wijzen en dan ja, doet die houding in rekening met de snelheid. Wol is Faber blierd met het initiatief van de Bargemaster. Want hij is benauwd dat het daar zijn echt een keer misgaan zou. In de snijende moord, toen rond ik een keer door de dik. Er leidde wat afval en ik denk, nou dat pak ik even zo op. En er komt een auto aan en die man die kent mij wel en die mij denk ik net, weet ik net. Maar die reed me haast aan, die reed me gewoon zo'n stukje bij mijn del. Maar ja, dat ben, ik noem het asociale ridders.